Zo leidt het jerdere terrein van het AZC er nou bij. Dit binnen de jinnigste bewenners die het nog oer binnen. Trek je nu lien wie de onwijzigheid van de opvang bij Kolm een grut strijdpunt. Na de moord op Marianne verhudde de discussie. In het AZC zelfs wie de spanning die periode om te snijden. Het overviel ons heel erg als centrum. Dat je van de ene dag op de andere dag stonden we zeg maar in een kwaad daglicht. En we hadden er part nog deel aan voor zover wij wisten. De zaak escaleerde bij een informatiejong over een mogelijk permanent AZC bij Kolm. Verdriet, pijn en ellende hebben we meegemaakt. Hebben de mannelijke asielzoekers hiervan geleerd? Niks daarvan. Mevrouw Veenstra wil Joert net reageren, maar zou het net waarom te wonen op de zaak. De Kolmer kranten joeg in die tijd een soort omtinken onder de kwestie. Nevens Doede stiert haatredacteur Anne de Jong hier het verzet net alleen te krijgen maar de moord op Marianne Vaatstra. Een grote groep mensen zie de komst van een permanent AZC net zitten. Je hebt een categorie mensen die zijn een asielzoeker had het famke vermijden, maar we hebben in de tijd een heel soort insturen steken. Dat gaat erom. Er was een groep mensen die woonden de asielzoekers woonden ze voort hadden, die woonden ze uit Kolm bij haar. En je hebt een groep mensen die willen gewoon puur op zien dat er een permanent AZC komen zoeken met 3 keer zo volle bewoners. Nevens de Jong wie in de politie en justitie net altijd lieke duidelijk in haar communicatie over de zaak Vaatstra. Dat zou de discussie over het centrum slimmer maken hebben. Alleen nog al het feit dat ze in alle toonaarden ontkennen er binnen asielzoekers wordt. Na 2 weken moesten ze daar aan, ze ben wel voort. Nou, dat wist toen inmiddels iedereen al. Toen ik in justitie zei van, hey, is dat net verdacht dat er asielzoekers voor binnen? Toen we als kamper zei van, nou dan is maar goed dat jullie een politieman binnen, want dat is helemaal net verdacht, dat gebeurt dagelijks. Intussen is er nog een groepje mensen dat er van hoe het zorgen is dat de dier een asielzoeker is. Op internet nemen ze haar zelfs klokkenluiders. Politie en justitie zullen het onderzoek manipuleren en vertochte S wordt daar nou het slachtoffer van. Misdierverslagjouwer Peter R. de Vries reageert Joert op Twitter furieus. De internetmafia blijft de familie Vaatstra bestoken met complottheorieën. Schandalig en stuitend. Deze lui verdienen ook TBS. Als je nu de familie Vaatstra nog durft te bellen dat DNA-match justitiebedrog is, ben je knettergek en moet je opgesloten worden. Groeneveld zou het nou een periode uit te sluiten. De vertochte is geen asielzoeker. Dat had ze altijd tocht. De opluchting is dat de zaak is opgelost. We hebben nooit... De zaak lag open. Het had iedereen kunnen zijn. En het is in dit geval een Fries geweest. Natuurlijk is er vanaf 2002 was er DNA bekend dat het waarschijnlijk een West-Europeaan was. Dus ik had wel de verwachting dat het geen asielzoeker zou zijn.